Dat is 4 euro. Hey allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe vlog. Mijn naam is Chrisje en vandaag ga ik eigenlijk ook niks doen. Het is zaterdag, ik ben mijn vlog aan het bewerken. Of niet meer echt bewerken. Hij is nu nog aan het opslaan. En ik had een heel lijstje gemaakt, maar dat kan ik nu niet zien. Wat ik moet doen, nou vloggen ben ik mee begonnen. Mijn vlog bewerken. Daar ben ik ook mee bezig. Ik moet nog mijn kamer opruimen en een verjaardagscadeautje kopen voor Vera. Want die is maandag jarig, maar die viert het morgen. Dus ik heb het druk. En eigenlijk wil ik nog een jurkje kopen, maar ik weet niet of die er nog is. Want 2 of 3 weken geleden zag ik hem hangen. Toen heb ik hem niet meegenomen. En daar heb ik toch wel heel veel spijt van. En ik heb net gedoucht, dus mijn haar is echt nu heel erg touwig en zo, omdat het nog nat is. Het is al 2:30 geweest, dus we zijn al bijna een hele dag verder. En een halve dag verder. En ik ga iets eten, denk ik. Want ik heb honger, ik heb alleen geen zin om te eten. Dus wat hebben wij? Die wist ik niet. En daar heb ik ook geen trek in. En wat hebben we dan nog meer? Gewoon brood. Iedere keer, ik mis het echt. Als wij de koelkast open doen, krijg je dit. Bij alle andere mensen, als je de koelkast open doet, staat er drinken. Bij ons alleen maar saus. Ook niets. Echt, als ik later op mezelf woon, ik ga ervoor zorgen dat er altijd iets in huis is wat ik lekker vind. Ook niet. Volgende deur. Alleen maar snoep. Dit is onze kast. Van binnen. Snoep, snoep, snoep. Snoep, snoep, snoep. Nee, andere kant hand. Snoep. Ik weet niet wat daarin zit. En fruitsapkan ding, wat het mag zijn. Voor in de tuin zomers. En in de vriezer ga ik niet kijken, want dan moet ik het maken en daar heb ik geen zin in. Oké, er is zelfs geen fruit hier. Wie heeft dit bedacht? Oké, ik ga iets verzinnen om te eten. En als ik dat verzonnen heb, laat ik het zien. Ik heb besloten wat ik ga eten. Is het zichtbaar? Ja, het is zichtbaar. 2 crackers met kaas. Oh, heilig. Mijn eten. Heilig. Mijn eten is altijd heilig. Het is minder rood door het wassen. Nou ja, oké. Ik ga eten. Oké, er is een beetje een... Oh, kijk tegen de zon nu. Rare wijziging in programma. Want ik ga nu naar Vera toe. En ja, ik zie dus echt gewoon letterlijk helemaal niks door de zon. Oké, we lopen naar huis, Vera en ik. En gewoon bij ons in de straat... Dat kan je niet op deze manier zien. Wacht. Bij ons in de straat is dit. En ik heb niet zo zin om hier te kijken en er langs te moeten eigenlijk. Ja. Maar we zagen net ook allemaal handhaving staan en zo. En ik begreep niet wat er was. Nou, nu begrijp ik het wel. Maar wow. Wow. Ja, het is gewoon echt... Heel erg aan wat er is hier. Dit is wel raar. Ik loop tegen de weg in. Maar ja, een beetje eng. Oké, we hebben dit. Dat is 4 euro. En we hebben dit.
En dat is 6 euro. En samen wordt dat 10 euro. En dat geven we aan Vera voor de verjaardag morgen. Het meest geweldige cadeautje ever. 10 euro. In muntjes. Ik begin me een beetje als Anna te voelen. Want Anna die heeft dat ook wel eens gedaan bij Abigail. Wie neemt die mee? Papa, jij dat? Ja, jij in jouw zak. Oh. Zo, extra gewicht. Ja. Papa. Stel je voor dat ik hiermee zou moeten freestylen. Ja.